Als ik Fries praat, jij ik mijn mem in mijn Holland nog wel mooi praten. We worden als verelen. Is het enige idee wat het is? Ik ben Daan, een Utrechter in Ieren en Sienen. En ik verhuis je naar Friesland. De komende maanden ga ik te keren met bekende en minder bekende Friesen ontdekken of het leven in het noorden van Friesland een leven is voor mij. Ik ga emigreren naar Friesland. Als het emigreerst en inborger hier worst, dan zult de taal leren motten. Ik doch hurt mijn best met de help van een taaljuf en toch een heel soort te oefenen. Goeie. Maar ik wil de taal echt begrijpen, want hoe is het Fries ontstien? En waar wienen die Friezen? Ian die het mij er alles over vertellen kan, is oud-heegleraar Friesk, Goffer Jensma. Hij had mij uitnoegen op een toepasselijk plak, de Mariatjerke op het terp van Foutgum. Het plak der het schruwer François Haversmiet, alias Piet Pijltjens, in de nog 10e eeuw wennen en werken had als doemnie. Misschien wel de wichtigste Frieske schruwer en dichter uit de taalgeschiedenis. Hey, Goeie meneer Jensma. hoi. Dus dat is Daan. Ja, dat ben ik. Ja, nou, dat is juist de creatief, jongen. Nou, dankjewel. Ja. Er ligt wel een jonge versie van Piet Paaltjes die je altijd die je werken had en doen nu weer. Ja, nou ja, dat is echt waarom we hier al praat hadden. Ja, in de tijd heb ik mijn proefschrift eruit geschreven. Voor het Oeralindenboek, een boek dat hij hier maken had. Ja. En hier had er ik nog een deel van zijn hele bekende dichtbundel Snikken en Grimlachjes geschreven. Het is voor mij een beetje een thuiskomplak in Friesland. Hoe is het Friesk ontstaan? Het Friesk is een variant, of had hem losmaken, uit het West-Germaans. Dus krijgt als het Nederlands, het Duits en het Fries. Dat is, nou, dat zal ongeveer in de 5e, 6e, 7e eeuw had het heel niet meer vlees op de bonken krijgen en waard het een te onderskieren taal. En weet het en ik wiet verspraat? Ja, het waard sprutsen van Duinkerken in België, het Zwin, onder mij de Wezer. Dus dat is de rivier dat Hamburg ik online. Hoe leven de eerste Friesen dan? Het weer vanzelfs een wierd gebied, hè. Er weer geen zeediek. Het land stroepte vaak onder. Dus bouwden de meesten terpen. Je zeggen, wij staan hier op een hichte. De bedoeling daarvan weer dat als de zee kwam, dat ze dan een schoolplak hier om het vee op de del te zetten en om zelfs het droegevotten te houden. Dat weer een maatschappij van boeren. Maar ze waren ook handelaars. De Friesen werden verneemd als zeevaders. En de Noordzee heette in die tijd de Mare Friesicum, de Frieske Zee. Het woord Fries wie in de middeleeuwen ongeveer synoniem met handelaar. Dus we stenen nou eens op de taalgeschiedenis. Ja, dat kist wel zeggen. Ja, wij staan hier op een van de oudste plakken in Friesland. Dat is een hele mooie terp. Ik fout hem heel mooi bewaren, omdat de vooruitgang van de 19e eeuw hier net taslijnd had. Het is wat een achterbleun gebied, maar dat maakt het landskippelijk vanzelfs heel waardevol. Want je kun hier een hele goede indruk krijgen van hoe het jij er ik weer. Ik doe mijn best om het Friesk goed en vlug te leren. Iedere keer in de 2 weken komt daarom Rinskje Braaksma bij mij del op de pleert. Zij is juf op een basisschool in Veenbalde en had aanbeen om mij te helpen om de taal te leren. Ah, goeie Rinske. Hoi! Hoe is het in die? Ja, goed. En dienst? Ja, mijn ek. Was dat koffie? Lekker. Rinske jouwt mij alle weken huiswerk Zo. en wij doggen te keren oefeningen. Het is vreemd een mitje. Dat is een leuke mitje. In de groep van meester Jaap wordt er dan nievelen. Goed zo. Ze jouwt op haar squalle les in het Friesk. En dat is voor haar heel belangrijk. Rinske, doe juist les in het Friesk en Frieske les op een basisschool? Basisschool is het, hè? Oh ja, Ja. oké, ja. Maar dat klopt, ja. En hoe gaat dat? Ja, hoe gaat dat? Dat gaat op heel veel verschillende manieren. Wij vinden het heel belangrijk dat bij een taal leren, maar daarbij vooral het functioneel taalgebruik leren. Dus dat ze vooral een taal broeken kennen, actief broeken kennen. En dat staat bij u echt wel voorop. Het is heel belangrijk om het te praten, want dat is een manier om een taal levend te houden. Ik denk net dat wij het op ons geweten hebben willen dat is prachtige Frieske taal even verdwijnen zou. Wat maakt het Friesk zo mooi? Ja, het Friesk is de taal van us het. Als alle Friestaligen het vregen zouden, zullen ze dat al zeggen.
Het is een taal waarmee wij grootgebracht worden. Dus de taal luidt heel dicht bij ons. En dat verneem ik vooral op het moment dat ik maar in gesprek ben... hoe dingen die heel dicht bij me staan. Als het gaat over emotie, als het gaat over gevoel. Hoe dingen die ik mooi maken ga. En vindt je het Fries dan echt mooier als orentalen? Elke taal heeft zijn eigen mooiigheden en haar dingen die het heel mooi zijn zien op haar taal. Maar ik vind wel dat wij hele mooie woorden hebben en dat bepaalde klanken heel mooi binnen. En ik vind het echt wel een poëtische taal. Welke woorden vind je zo mooi? Maar dat binnen een heel soort woorden. Woorden als verelen. Is het enige idee wat het is? Verelen. Verelen. Verliefd. Ja, heel goed. Ja. Ja. Nou, dat vind ik een prachtig woord. Ja. Dat bedankt van die woorden die het correct iets lever klinken in het Fries. Bist je dan ook krutsk op die taal? Ik ben heel grutsk op mijn taal. Ja, en ik hoop ook dat ik dat oerbreng op de band in mijn klas en de bandbuis op squallen. En meestal in mijn omjouwing. Dat we meestal een grutsk wezen maaien op ons Friese taal. En dat we daarmee het Fries in leven houden. Zullen wij nog even goed oefenen? Nou, dat lijkt me een goed idee. Oké. Is dat weer beginnen? Ja, ik begin weer. Eddie rint er dwars doorheen, zodat de hele vlier haast geleid wordt. Fire burns down deep canyons of the plains. In Foutkum beginnen oud-hoogleraar Friesk, Goffer Jensma en ik... roen in het verliezen van de Grutte Frieske schruwer François Haversmit, alias Piet Paaltjens. Hij preken hier als doemnie in de Mariatjerke en dat wie nou net bepaald een plak der het de schruwer hem thuis vielde. Dus hier preken de Grutte schruwer. Ja, dit had het plakwedstrijd François Haversmit. Een periode lang als jongen van 24, vrij veilig, had hij gestierd. Dat wie een treurige ongelegenheid. Want ja, de meesten hier in de kerken waren heel rugzinnig en hij wie heel vrijzinnig. Ja. En een van de dingen die er hier maken had, dit is Snikken en Grimlachjes, een heel bekend boek van hem, had er nog wel een paar versen skreund. En wat heel bot opvalt is dat in die versen, het ben zelfs in het Nederlands skreunde versen, maar dat er toch een soort Frieske elementen in zitten. De Friese poëet, die dan dat oude Friesland nog een keer wegvindt op de bodem van de zee, of des zangers min. En dan komt er een Fries vankertje in. Dus hij dreende hier ik wel het oude Friesland, zeg maar. Jo hadden professor West in Friesk. Wat vinden jou nou zo bijzonder aan het Friesk? Het Fries had alle verschillende dialecten in het Friesk. Wat Woordfriesk, wat Klaaifriesk, wat Hielpers. En daarboven hing er toch een soort van cultuurtaal. En die cultuurtaal ontstond in de 19e eeuw. Toen ben een heel soort mensen onder invloed van de romantiek begonnen met Fries te schreeuwen. En uit al dat creviërje van die mensen is dat Friesk ontstond, dat gay-Friesk of dat skreune-Friesk, zodat wij dat Sint-Wurf nog kennen. En dat is feitelijk wat het Friesk onderscheidt van, nou om een voorbeeld te nemen, van ik een heel succesvol dialect in Nederland, of streektaal, het Limburgs. Het Limburgs had geen standaardtaal. Dat had het Friesk wel. En dat is het oerleveren in etappes uit de 19e eeuw. En dat maakt het dat het Friesk ik zo sterk west had. Wat betekent de taal voor jou? Ja, het is de taal van mijn ouders. En als ik Fries praat, jij ik mijn mem, uw mem, die jij ik dan in mijn Holland nog wel mooi praten. Om het zo maar te zeggen. Dus het is een verbinding met het verliezen. Hoe zag je de toekomst van het Friesk? Een taal is net voor eeuwig. Dus ja, het hangt altijd af van de mensen die het doggen. Die het praten en die het praten willen. Maar ont nota is het zo dat nog heel 50% van de Friezen in het Friesk grootgebracht worden. Dus is de thuistaal van Friezen. En het is en dat is een heel opmerkelijk feit. 28% van de mensen die zeggen dat ze Fries praten en schreeuwen en lezen en verstaan. 28% is een zogenaamde new speaker. Iemand die het Fries nooit zien tolven onderleerd had in een orenomjouwing als het gezin. En dat liet zien dat het Fries dus ik wel aantrekkingskracht had voor mensen van boeten. Ja. Dus dat is de kracht van de taal. Dus er binnen wel meer immigranten, liek als ik. Ja, nou ja, de juiste ik bij die 28%. Ja. Dat is wel bijzonder. Ja.
Het is mooi om te weten dat ik net alleenig ben en dat er meer naaie Friezen binnen die de taal leren willen. Dus stap voor stap en woord voor woord leer ik de Frieske taal. Want het Friesk, dat had de toekomst.